Maak je niet druk. Nog even, dan heeft niemand er meer nodig. Akkoord? Mijn vader. Hé, hé, eert uw vader en uw moeder, ik eens pardon. Als het mijn vader is. Die verdomde rotbrug. Die was niet tegen te houden. Blijf er met je poten vanaf. Zo. Geef maar een pilsje, Jeroen. Jan? Hauzé, jongen weer. De heer Kruisinga, secretaris van het partijbureau. Ah, ik ben uw verkiezingstoespraak aan het schrijven. Op de een of andere manier wil het me niet erg uit de vingers komen. Politiek, Madame. 3 koffie graag, Gaston. Gaat u zitten. Ik zag hier nog niet erg veel actie voor de beweging. Nee. Nee. Eerlijk gezegd hebben we niet veel ervaring met dit soort zaken, meneer Woudstra. Oh, prachtig. Hé, Jan? In 35 hebben we precies hetzelfde gedaan met graaf Dassenburg. 40% van de stemmen. 40%? Jan, hoor je dat? Och, mevrouw. Toen ik in Berlijn was, heb ik gezien hoe ze dit soort zaken daar aanpakten. Bent u in Berlijn geweest? Oh, jazeker. Heeft u Hitler ook gezien? Inderdaad. Tijdens een parade. Ontmoet, bedoelt mijn vrouw. Jan, doe niet zo flauw. Pardon. Sukkel. Hij deed het niet expres, hè? Haal een nieuw kopje.
Kees. Ik ben gewond. Meneer en mevrouw zijn in Utrecht. Ah, je hebt toch wel jodium? Ik weet niet of dat zomaar mag. Gijs! Ik ben gewond, kijk maar. Even hoor. Goed, hè? Het is wel geflatteerd, hoor. Ja. Zo. En hoe ruikt de stad na al die mest? Hoe je daar nou mee? Statenverkiezingen. De NSB rekent tenminste af met die slappe hap in Den Haag. Geloof het toch zelf niet? Ik wist niet dat jij zo geïnteresseerd was in politiek. Ach, dat gaat wel weer over, hoor. Vorig jaar moest hij toch zo nodig archeologie erbij gaan doen? Mm-hmm. Ja, en wat is daar nou... We gaan jullie eerst eens eventjes die koffers naar boven brengen. Ja. Ach, de meisjes willen ons weg hebben, kom mee, kerel. Ben je zenuwachtig? Voor zo'n testje? Mm-hmm. Ja, natuurlijk. Wat is het, Badoel? Waar is die? Verraaier! Wie? Ze zeggen dat hij hier was. Gijs! Voor die verdomde brug. Van Dongen heeft ze meegenomen. Gijs is naar de dokter. Zo, dan moet je weg. Gijs! Hij is niet hier. Ik ga gillen, hoor. Doe maar, er is toch niemand. Oh, maar als meneer me van... Ach, die zijn in Utrecht. Maar niet dat, hè? Ik trek hem eruit voor het komt. Geef niks. De dokter is weg. Gijs! Mijn vader! Open! Voor de kan! God, jongen! Blijf me dan af! Kijk, kom mijn hart niet meer. Dacht je dat ik dat nog wilde? Ik ga bij Tracy zijn moeder wonen. Ja, stong hem af! Met die rotboel van je. Hé, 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 pardon, hou je rustig. Hou je rustig. Blijf kalm. Weg! Blijf. Allebei jullie! Ga mee naar huis. Om u nog een ander voorbeeld te geven. Toen ik aan mijn proefschrift werkte in Michigan, werd er een 12-jarig meisje de kliniek ingebracht dat achterlijk zou zijn. De opnamereden was recidiverende ademhalingsproblemen. Uit de anamnese en na onderzoek en therapie bleek ons dat er geen sprake was van een afwijking in de hersenen. Maar die ademhalingsproblemen, die kwamen wel degelijk voort uit een gewonde geest. Want ook hier, dames en heren, hadden we te maken met een geestelijke ontwikkelingsstoornis die in het geval van dit meisje werd veroorzaakt door mishandeling. En al die tijd had men ten onrechte aangenomen dat ze achterlijk was. Ik wou het hierbij laten. Dank u wel voor uw aandacht.
Ik dank u, dokter Oldenzaal, voor dit helder betoog. En ik dank u allemaal. Zoals in het programma staat vermeld, beginnen we morgenochtend om 9:00. En tenslotte kan ik u zeggen dat hier beneden een drankje voor u klaarstaat. Jurytennis. Wat leuk. Wat vind jij ervan? Ongelooflijk hoor. Ik bedoel, ik ken de relatie tussen psychie en fysiek. Het is een goede vraag, toch? Het is een vraag waarvoor het waard maakt. Ik ben het gevaar dat de diagnose die je stelt niet de juiste is. Meer denken, ouwe jongen. Hoe is het ermee? Wat doe jij hier? Hallo, Rudolf. Hallo. Hoe is het op het Roomse platteland? He? Heel goed. Dank je. En met de prostaat van meneer Pastoor. Ook goed, dank je. Ja, prima. Ja. Zeg. En die recepten. Zeker flink aanlengen met wijwater, hè? Ja, ik ga nog even wat te drinken halen. Jij hebt nog zo. Ja, ja, dank je. Ja. Willem.